De Albert Heijn is net heropend na een grote verbouwing. Wij hebben dit gefilmd. Wat verwacht u van de nieuwe Albert Heijn? Nou, dat zal wel heel goed zijn, hè. Albert Heijn ken ik al jaren, dus ik denk wel dat het perfect zal zijn. Nou, ik denk dat niet veel zal veranderen. Alleen misschien een beetje makkelijker voorgesteld. Misschien nog meer uitgebreide artikelen. Ik weet het niet wat ik er moet van verwachten. Wat was de reden om de supermarkt uit te breiden? Nou, de supermarkt was de laatste tijd al verouderd en het was hartstikke druk hier zo. In de zomer hebben we heel veel toeristen. De vierkante meters waren niet meer voldoende om alle klanten op een keurig nette manier af te helpen. En dat was de voornaamste reden dat we verbouwd zijn. Meer meters, moderne winkel, het laatste nieuwe concept van Albert Heijn. En het is mooi gelukt. Wat is er precies veranderd aan de winkel? Nou, zoals je wel kan zien, hij is heel modern geworden. Hij is heel ruim geworden. Daar is 400 vierkante meter nieuwbouw bijgekomen. En meer verkoopmeters, meer assortiment. Kortom, de klant kan er alleen maar gelukkiger van worden. Hè? En bent u blij met het eindresultaat? Ik ben zo trots als een paal. Wat vindt u van de vernieuwde Albert Heijn? Nou, lekker thuiskomen, hè? Eindelijk een grote, ruime winkel. Ja, hij is veel groter geworden en mooier. Het was wel even zoeken natuurlijk. Dus. U heeft wel al uw spulletjes kunnen vinden? Ja, ik kan een kaart bij me, dus dan kan je het makkelijker vinden. Ik was er al een beetje gewend, dus sommige dingen staan nog wel op dezelfde plaats, vind ik. En kwam u vandaag echt voor uw boodschappen of meer even om te kijken? Nou, ook om te kijken, maar ook voor mijn boodschappen.